Er wordt van de morgen al het werk aan het herstel van de door. Want het jelgeroes kan zelfs net zonder een veilige ingang. Agressie van cliënten komt wel vaker voor. Soms zijn mensen zichzelf net in houden. Of bij mensen heel angstig of achterdochtig. Of mensen hebben middelen broekt. Dan kent wij ze dat er agressie aan te pas komt. Daar ben ik meestal in traind om daar mooi om te kunnen. Maar ja, dat is wat anders dan dat er een auto het pand in rijden komt. Het geval van vannacht is bijzonder. Nee, er was er zoveel geweldbroek door een cliënt. De oproep en assistentie van de politie wie echt nedig en net zonder gevaar. De man die verzette zich hevig, de man die echt net van reden vatbaar, de man die totaal verward. Ik kan die man op dat moment ik net kwalijk nemen natuurlijk, maar het is wel zo dat mijn collega's dan toch ik wel weer klappen oprennen. Ja, dat is het risico van het werk, maar het brengt toch ik wel een protestspanning mooi. De mensen bij de GGZ binnen wel wat wend, maar dit soort grof geweld komt al eens neer voor. Of er vanwege dit incident extra veiligheidsmaatregels namen worden zullen, is nog net te sissen. Nou, dat is wat de betiet om daar al wat toe te zeggen. Als er incidenten binnen, dan doen wij altijd evaluatie. En dat zijn wij ook in dit geval doen. Alleen daar kan ik nou nog net op vooruit rennen.